schijnt hier hele grote winden zitten. En daar ga ik vandaag op vissen. Kijk eens eventjes, kijk even naar de buit, kijk even naar de buit. Ja, kijk die grote kop, kijk eens. Ja, vis! Dit is de vis. Ja, ja, dit zijn ze. Wat een mooie vis, hè. Kijk eens, daar gaat hij al. Hoppa, doei. Yes, yes, yes. Wat een schitterend water, jongens. Ik sta aan de Nieuwe Merwede. Een rivier, een gegraven rivier onder de rook van Dordrecht. Dordtse Biesbos. Schitterend natuurgebied. Er schijnen hier hele grote winden zitten en daar ga ik vandaag op vissen. Ik ga het heel actief doen met een bolo-hengel. Een lange telescopische hengel waar je mee kunt werpen. Ik heb ontzettend veel zin in, want ja, zo'n omgeving, dan moet je toch vissen. Bekende verhaal, hè, met vierde vissen. Even een paar voerkorven op de plek leegtrekken, snel leegtrekken, omdat de tafel gedekt is. En dan maar vissen. En dan kan je ook even kijken of de vis goed aast, of je het voer nog meer moet gaan verrijken met maden, casters, stukjes worm en zo. Maar in het begin maar een beetje bescheiden beginnen, wat casters erin. Dan gaan we eens kijken eventjes. Even de korf leegtrekken. Hup. Nou, ik ga heel simpel vissen met maaien. Hele simpele visserij. Lekker wat erop, flinke plukken. We gaan niet voor de kleine vis, we gaan voor de grote vis. Het is hier minder diep dan ik gedacht had. Meestal bij zo'n kripvak wil wel een meter of 3-4 staan, soms zelfs wat dieper. Hier staat heel weinig water. Ik denk een hooguit 1,5 meter. Ik ga het toch proberen, want met dit weer kan die vis ook wel eens heel ondiep komen. Zeker de grote vis. Nou, we zullen eens even kijken wat er gaat gebeuren. Kijken of ik met mijn voerder kan komen. Ik begin even met twee mooie mespieren en dan maar op de plek gooien en maar kijken of er vis komt. Kijk eens eventjes, kijk even naar de bijt, kijk even naar de bijt. Nee, het ging niet goed. Boem, naar voren. Ja, dat zijn toch de vissen waar je op rekent, hè. Er komt wel wat boven, maar ik kijk tegen de zon en dan heb ik een zonnebril op. Kijk precies tegen die zon over dat water, dus ik zie wel af en toe wat kolken. Maar ik kan nog niet zien wat het is. Een hele grote winde. Kijk eens. Kijk die grote kop, kijk eens. Oh, die wilde ik graag vangen. Nou, die is er dan ook. Wat een knoert, zeg. Ik zie ineens die grote ronde bek. Kijk. Kijk zo. Die grote bek, dat zegt genoeg. Een winde. Een knijter, zeg. Dat is nog eens een vis. Kijk eens, wat een knijter van een winde. Modder, moddervet. Dan gaan we maar even neerzetten zo. Komt er vast nog wel meer. Daar gaat hij. Kijk eens eventjes. Wat een vis. Daar sta je dan in het drukbevolkte land van Europa. Helemaal alleen. Alleen maar natuur. Ik zag er net een kikker in vliegen. Vanmorgen zagen we zware beven voorbij komen. En dan sta je nu met een hengeltje in die enorme rivier. Een beetje op binnen te vissen. Kan het nog mooier? Nee, eigenlijk niet. Dit zijn nou echt van die momenten dat ik zeg van, ja, vissen is meer dan alleen vis vangen. Dit is echt natuurbeleving op zijn best. Ja, vis! Ja, kijk er dit! Hoehoe! Ja, winden. Klein windetje, ah, gaaf. Op zo'n bolo is wel spektakel, omdat je zo'n lange hefboom hebt, lijkt die vis wel sterker. Schitterend, zo met het handje landen zo. Super. Kijk eens. Kijk eens. Dat zijn ze. Nog geen grote, zal de 50 niet halen. Het is wel een winde. En daarvoor zijn we hier. Oh. Kijk eens. Prachtig, hè?
Mooi, geen plateau, geen kanus. Gewoon waterpakje, hengeltje, wat maden. Hij wil terug, laat me zwemmen. Hop, doei. Yes, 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 ja! Wat is dit mooi. Hebben jullie nou geen medelijden met mij zo? En dit soort werkdagen, dat je moet vissen met de zon. En nog in een water waar veel vis zit. Echt, ik ben echt wat dat betreft beklagenswaardig. Ik neem nog maar een slokje. Die ging hard. Geen idee wat dit nou weer is. Dat ging weer zo verschrikkelijk hard. Het zwemt ook behoorlijk hard opzij. Maar het ging zo onwijs harde beten. Er komt wat boven, maar tegen de zon in kan ik het niet zien. Grote winden weer. Weer een winde volgens mij. Ja, weer een winde. Je ziet het toch. Je ziet gelijk al aan de beweging en de stoten die ze geven. Wel een mooie, maar... Zo. Die is los. Zie je? Wel een prachtige vis natuurlijk. Wil je laten gaan, hè? Gauw. Ga maar, jochie. Ga het maar. Ga maar. Weg is die al. Ja, vis! Dikke vis, mooi! Ah, jongens! Ah, wat is dit toch gaaf! Wat is dit gaaf, wat is dit gaaf, wat is dit gaaf! Grote vis, hier komen we voor, kijk eens! Ja, ja, dit zijn ze! Kijk, dat zijn pas winders. Schepnetje was nou wel makkelijk geweest. Wat een vis, wat een vis. Dit is een van mijn grootste winden, in ieder geval een van mijn dikste winden die ik ooit gevangen heb. Dit is pas een winde, jongens. Hier komen we voor. Wat een mooie vis, hè. Kijk eens, daar gaat hij al. Hoppa, doei. Yes, yes, yes.